jongens, welkom bij weer een Nightly React. Samen met It's en mij. Maar wij zijn gezellig. Wij zijn leuk. Wij gaan jullie reageren op een Troom Troom. video. Wat is het nou? Lifehacks. Domme lifehacks. Domme lifehacks. Dus, here we go. Here we go. Gonna go. Daar gaan we. Yes, go. Er zijn niet alleen nuttige lifehacks. Ja, hij had een 4 uur die meeting, daar wordt hij hem samen. belachelijke lifehacks die we verdienen. Wat stom. Kom erop. Make it easy. Het is eindelijk zomer. Het is nog Het- steeds november! Tjoe. Hatsjoe! Oh nee. Ja, biemkes. Oh. Een insect. Oh nee. Oh nee, Wij- mijn allergie is perfect. terug samen met het mooie weer. Maar ik weet wat ik moet doen. Een mini-oplossing. Weeskapje. Domme. Dit is perfect. Dit is nou de supermarkt. Door salmonkapje. Oh man, ik heb vlekken gemaakt op mijn lievelingsspijkerbroek. Het is een wasmachine. Domine was. Wat moet ik doen? Wasmachine. Ik heb een idee. Echt? Echte mannen geven niet zo gemakkelijk op. Er is ook maar een boomstrong daar. Kijk gewoon. Ja, daar is een keer in die keer in die broek. Ja. Gedaan. Oh Nu ja, is mijn wauw. spijkerbroek zo goed als nieuw. Oh Bijna. ja, mooi. Niemand shit dat het script is. Mode. Yeah. Het is tijd om je in te smeren met bodylotion. Oh, wat mooi. Oh, jij is dat? Oh my dove. Oh. Mijn arme handen. Oh. Oh, arme handen. Ja, shit, ik weet dat wat ik hype. moet doen. Oké. Oh. Ja, en dat was een verfkwast zeker. Wedden? Waarom is dat Breng te de lotion zonde? aan met een roller. Hoe zonde is dit? Wanneer stinkt dat verbaasd me. Oh, zelfs bij mijn rug. Nou, wat bijzonder. Wauw. Wauw, en nou plakst. Meiden, deze lifehack werkt. Oh ja man, ja ik Het zit. is lunchtijd. droeg het examen. Ik heb een pan, ik heb pasta, ik moet wat water halen. Oh. Het is een kraan. Mooi, dan gebruik ik dit vreemde ding. Dit is, Dat heet een... Waarom heeft hij van die zet gaten? die kom eronder en daar is wetter. Pak een beker. Oh, ik heb een idee. Wetter. Dat is de lifehack. Plakband lost elk probleem op. Net die plakboord. Net die plakboord. Dit is kansloos. Het werkt wel. Het werkt. Maar het is een kansloze lifehack. Ja, het is dom. Daar is die... Maar waarom even Ja, ik staan ben zo'n een ding met super gatjes uitvinder. erin? Ik heb geen idee. Oh nee. Oh nee. Oh, Ja, dan is nee, toch geen ik douchen heb om die net 3 make-up uur eraf te verspild aan hebben? deze make-up. Hoe kan ik zo Nee. op een afspraakje gaan? Nou, pak de bodylotion. Nu weet ik hoe ik het kan redden. Doekjes beschermen mijn Verkwast. make-up tegen het water. Nee! Net zo! En jij steeds op die zelfliemen zeker. Shimmer. Nou, het is in orde. Wauw. Ik trek aan mijn rouw. Dit is echt Gaaf. prachtig. We hebben een nieuwe strategie nodig. Oh, niet Oh. weer. Wacht even, er is iets dat ik Je moet dan doen. net ding te geliekt man. Kies dan. Oh nee. Oh nee, de tape. Wel, Waarom? dat is beter. Dit Plakband had en het Sassera probleem is trouwens. opgelost. Ja, en dan is Hey, hij op Belly. ja, ik ben hier. Daar heb je nog steeds die... Welke Wauw, schoenen moet het is ik aan? Toch iets Niet om. deze. Precies. Ook niet die. Misschien deze witte? Nope. Leuke zakken. Ja, nee, doe Deze een slippers, slippers ja. zijn precies wat ik nodig heb. Ze zullen de perfecte finishing touch aan mijn outfit zijn. Net mijn zakken in slippers. Sandaal. Kom op. Ik Kom heb op. een cool idee. Nee, net die zakknippen! Nee! Want die zak is nou helemaal niks meer. Waarom? Toch die zak uit. Dat lijkt me Ja, wel Ja, maar voor die stijlvol. leuke zakken. Wauw. Ja, die zeg ik maar naar school. Ja, ik naar Badskip Ja, er zijn Ja, zoveel domme. mooie dingen in de wereld. Ja, tok. Auw. Ik net Behalve de dat poten je, van hè. meubels. Ik moet mijn tenen beschermen. Dat was cool, man. Zo makkelijk is het. En Lifehack, hier is skom. mijn super lifehack. Nee, dat... Oh, Er rest me alleen nog het papier met plakband vast te zetten. Dat is alles. Mijn bescherming is klaar. Ik zal testen of het sterk is.
damage comfort. Oh, wat erg. Het Dan werkt! Sam, weet ik wat lekkere sloffies is hoor. Oh ja, wauw. Oh, mijn Hoe was rug het? jeukt. Oh, ik kan er niet bij. Wat moet ik doen? Misschien is Kijk, dit zo'n nog wel stap. een handige lifehack. Ik Misschien weet het. wel. Ik verbied Wat? gewoon een tandenborstel. Misschien is dit nog wel een handige lifehack. Nou, wegtape. Nee. Mijn haar muziek heeft wat is wel volume leuk. nodig. Lekker Ik fire. denk dat ik iets bedacht heb. Droog shampoo. Een ballon of zal zaad. helpen om het gewenste effect te creëren. Oh nee, en dan op die dan zeker. Dan wordt het statisch. Ik wist het. Oh, Ja man, extra fluffy. Wat zit er extra mooi in, Dit ziet jongens. er prachtig Fashion. uit. Dit jouw me just get out of bed vibe. Ja. Wauw, mijn schoenen zijn zo vies. Oh nee. Oh nee. Kunnen Hoe ik kan net ik in het huis tapijt schoon rennen? achterlaten? Wel, ik Dat loop is op mijn het. handen. Lifehack jongens. Op die handen rennen. Wat is dit? Ja, en dan komt de Sowieso trap. had iemand haar dan zijn beet. Ja, oh, zeg maar. Ik loop krek nog op. Krek nog. Oef, joepie, het is me gelukt. Ik ben bijna klaar. En rest me alleen nog mijn broek aan te En dan trekken. is de broek weg. Oh. Oh nee, om Oh, het ben met ik gimpen al- aan te doen is moeilijker dan ik dacht. Dan doet ze net maar gimpen doen. Dan doet ze uit. Nou, ik film je echt heel dom, als je. Wacht Oké. eens Hij even. zit echt zo Ik van, weet wat waarom ik ben moet ik doen. hier voor in huur? Ja. Wil ik je voor betalen? Wil jij bij je vertellen? Ja, Trek bijna. het eruit. Doe ze door de broek heen. Oh. Oh. Trek nu de Waarom broek met de aan schoen samen per met se de net gimpen. rijden? Wauw. Ik ben een genie. Ja, zeker. Moet je je wenkbrauwen bijwerken, maar is de speciale gel op? Dat is Speciale geen gel probleem. Gebruik gewoon lijmstift. De hashtag Nee. horen we niet in voor. De hashtag de shapehack voor, weet je wel? Hij is echt een schoonheidsspecialiste. Ik Oké, voor dat afstudeerd. is- ja. Nu is mijn make-up perfect. Oh, wauw. Het ontbijt is bijna klaar. Ik moet er alleen nog wat worstjes bij doen. Oh nee, past net. Oh. Carol, Oh. waarom is mijn overhemd niet gestreken? Zie je het niet? Ik ben je ontbijt aan het klaarmaken. Ja, die wasjes ben nog Nou, heel trek je koud. t-shirt Ja. uit. Oh. Oh, wat? Oh nee! Huh? Wow, wat een Zullen we coole echt werken? lifehack. Is dat beter, mijn Is het dan hulpeloze net dat jongen? die t-shirt verbaand? Geweldig. Ik ben hier heel benijd naar op zich. Dit is Ja, de Hier enige is je dat ik ontbijt. van, oké. Smakelijk. Ik heb een Ja. ski werken. En die wasjes, die lezen er nog steeds. En ik ben nog steeds koud. Ja. Ik ben helemaal dom. Goedemorgen. Ga douchen. Oh, ik heb iets vastzitten tussen mijn tanden. En de vlosdraad is op. Oh. Tosken poetsen. Oh, dit is plakband. Nee. Dat zal wel voldoen. Dit is echt Voorzichtig. gewoon Wat is dit? advertentie naar tape. Uitstekend. Welke lifehack ga Of jij steek? proberen? Is het alles Laat het zo ons goed? weten in de reacties hieronder. Ah, Vond je onze Ja, video die vind ik leuk. die Like hem sowieso. dan, abonneer je op ons kanaal en vergeet niet op de bel te klikken. Tot ziens! wauw. Auw. Nou, is welke lifehack broeksto? Conclusie. De hestes, dus plakband nodig. Ja, plak gewoon. Een ballon, samen bij die. Ballon. Een mini mondkapje. Minimumkapje, wc-papier. Wc-papier Dus, sowieso. dus keren. Skeren ik nog. Skeren altijd in die boezen. Altijd, want anders werkt dit dus helemaal net. Welke lifehack is dat broek? De strieken mooi in plan. Die is op Daar zich ben ik nog wel- heel benijd naar. Zo jongens, dankjewel voor het zien aan deze video. Ik hoop dat het leuk weer. En ons net, doe gewoon een duimpje mee. Ja, of een lee. Oh nee. We hebben een leuke reactie wat wij misschien op de volgende keer moeten reageren. Ja. Kom even gezellig in de Discord. En dan zien we je de volgende keer jongens. Hey. Hoi. Doei!